Nederlandse Hartstichting presenteert in samenwerking met de Nederlandse zuiverorganisatie de Hard Dance Award 2006. Hier is uw presentator, Jan Bakkerloo. Eerste ronde, maar voor ons is het al de derde. Dat hebben jullie misschien al gezien, maar we kwamen pas uit. En we gaan er weer een feest van maken, want in Brabant is het altijd feest. En ook vanochtend was het feest, dus vanmiddag gaat het er ook weer feestelijk, maar ook sportief aan toe, niet waar? Zo is dat. Nou, bewijs dat maar eens even dan. Uit Vught zijn hier twee groepen van de piramide. Uit Schaik, de omgang. Die koeien die passen niet in sportief gedrag, hè? Dat weet je. Oeh, dom, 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 dom. Ja, als de jury dat hoort, kan je het wel vergeten. En die weten wie daar zitten, dus niet doen. Is dom. Uithapert het ballet! Goed zo. Uit Eindhoven, Sint Antonius. En uit Nijmegen de Prins Klausschool. En tot slot uit Weurt de Ruiter. Nou, ik zei tot slot, maar er is nog één, maar die was nog niet helemaal compleet. Maar nu hoop ik wel uit Heusden de Nieuwe Rooi. Het gezonde wordt uitgebeeld door het witte. Het ongezonde door het zwarte. Op het eind van onze dans komt alles weer goed. Dat kunt u ook zien in de smink. Het yin-yang teken. Dat betekent evenwicht. Ik zal het nu niet te lang maken. Ik wens u veel plezier met de dans van groep 7C van het ballet Uithapen op het nummer Listen to Your Heart. Succes! Ja? Yeah.
basisschool van deze derde ronde. Geesterapplaus uit Heusden. Basisschool Nieuwerooi. Harry, je was aan het veeën, wat ga je nou doen? Ja, jij zei laatste school, dus dat betekent dat nu Harry's race is. Harry's race. Ja, dat zeg ik, Harry's race. Dit is de laatste school. Oh, sorry. Ja, ik ben iets te enthousiast. Sorry. Nou, deze kinderen hebben hier weken voor gehoefd, Harry. Ja, dan kom ik zo wel terug. Ja, dankjewel. Hartstikke succes dan, hè. Ja, tot zo, Harry. Het is een leuke club, maar goed. Hoe heet jij? Ik heet Eva. Vertel het maar even. Ik ben Eva, wij zijn van de Nieuwerooi en ik ga jullie een gedicht vertellen wat wij gaan doen. Het hart klopt maar door, van achter en van voor. De slechte bacterie komt eraan. Oh nee, het hart is aan het vergaan. De goede bacterie is daar. Wat doet zij nou? Kijk dan maar. Oh, heel mooi. Hier is de laatste school, Nieuwerooi! Dat zien we daar, toch, Julie? Ja.
Ik ben zo benieuwd wat dat nou is, wat zij doet. Ik vind dat echt heel erg leuk om te zien. Zij? Ja. Wat is dat wat je doet? Dat is weer porn. Oké. Zo leer je nog wat. Ja. Nee, dat zag er echt heel mooi uit. Vooral toen dat van achter dat hart vandaan kwam. Ik hoorde zo achter mij allerlei mensen ook zo van, hoe is dat nou? Dus dat was echt een heel mooi, heel bijzonder effect. Jullie zijn maar met een klein groepje, maar het zag ontzettend goed gedaan. En deze ronde was weer van een hoog niveau vandaag. Dus wij gaan het weer moeilijk krijgen. Zo is dat. Nou, jullie. Heel veel sterkte en succes bij de laatste avond. Dankjewel, meisjes. Jullie zijn ook tevreden. Ja. We gaan drie prijzen uitreiken en nog één. Voor de derde prijs hebben wij gekozen voor een klas waarin de boodschap heel duidelijk was dat je moet kiezen, bijna elke dag wel, tussen goed en slecht. En dat je uiteindelijk toch maar kiest voor het goede. Een mooie dans. En de derde prijs is voor de Prins Klaus School uit Nederland. Kom maar. De Prins Prijs was een groep die had het dansje zelf bedacht. Dansen die dan in groep 8B van de Pyramide. Heeft deze school al met een andere klas in een andere ronde meegedaan, maar ja, dat zijn we hier. We vonden het prachtige kostuums en een droom om naar te kijken. Het is een omgang uit... Ja! Kom, we gaan lachen. En waar is het?